De energy vibration lezing voor de ster, sun, moon en rising sign. Het is de 6e week van februari 2018. Weekbegin van 5 tot en met 11. De energy vibration van deze week is the energy of the ster. The energy of the ster bring good positive energies. As you have the looked energies in your birth card, dus as you have waterman, weeskal of de tweeling. Het is a zeer positive week voor jullie. Act positive. Het is een week van beginnen en eind, oké? Een week van beginnen en eind. Jullie krijgen de energie van de page van Pentacles, oké? Voor sommigen van jullie gaat even geld uitbetalen. Voor sommigen van jullie krijgen best wel geld, oké? Dus het hangt vanaf wat voor situatie dat is around jou. Het hangt vanaf wat voor situatie is around jou. Dus dit is best wel goed en positief, oké? Dus we gaan even hier even bekijken om je week om te zien. Die energy voor deze week is dat je hebt de energie van beoordelen. Beoordelen is dat informatie komt naar jou naartoe. En deze informatie dat komt naar jou naartoe is een positieve informatie over iets wat ze gaat om jou vertellen wat is gebeurd met iemand en de situatie dat speelt zonder dat je het weet, oké? Nou, maandag begint je de week met de 6 van Pentacles. Energy of the 6 van Pentacles is goed. Vanwege dat sommige van jullie gaat even mensen helpen. Of jij geeft even hulp aan andere mensen. Het hoeft niet een materialistic in een geldvorm. Het kan dat jij gewoon helpt uit een situatie en helpt andere mensen. Als we gaat even verder, hebben wij de energie van de 8 van Pentacles. 8 van Pentacles is altijd dat op dinsdag zitten jullie keihard om te werken. En dat is best wel in een positieve manier. Op woensdag heb je die energy vibration van dus vrouw boven de leeftijd van 40 en zij is een waterman, een tweeling of een weeskal en zij is in de reverse vorm en het is de informatie dat komt naar je toe is over deze vrouw. Deze vrouw kan iemand dat je hebt een relatie met en hier komt een eind naar dat. Op vrijdag heb je die energy vibration van balans. Dit is een aarde element. En dit is een situatie wat je hebt mee te maken met een stembokvrouw of een maagvrouw, oké? En het is zoiets als deze persoon over haar rug naar jou gedraaid en ze kijkt verder uit. En dat was in de verleden. Dat was in de verleden, oké? En het was niet dat je hebt een ruzie of zo met die vrouw, maar het is gewoon dat jullie hebben je eigen pad om op te gaan. Informatie komt naar jou naartoe en informatie komt naar jou naartoe van over een vrouw dat is een weeskal. Informatie komt naar je toe over een vrouw dat is een weeskal. En een tweeling of een maag, oké? Omdat het gaat iedereen affect op een andere manier. Dus deze vrouw kan een waterman, een tweeling of een weeskal, maar informatie either komt van de vrouw of je hoort over deze situatie, oké? We gaan even verder. En de laatste energie dat we hebben is the energy of the duivel.
De energy of de dove is dat deze vrouw werkt op een lower energy vibration. Deze vrouw was niet eerlijk en oprecht over een bepaalde situatie. Deze vrouw heeft dingen gezegd dat was niet waar, oké? En je komt hier achter om te weten. Ja. Dus, we gaan even dieper in de lezing om te bekijken alles wat gebeurt. Dus, in het begin van de week, sommige van jullie gaat echt geld even betalen aan een dame. En deze dame is een steenbok of een maag, oké? En als je betaalt geen geld uit aan haar, sommige van jullie gaat even hulp aan haar verlenen, oké? Sommige van jullie gaat best wel hulp aan haar verlenen en dit wordt best wel goed. Dan hebben wij die energy vibration van je zit keihard om te werken en dan heb je een situatie wat mee te maken met dit kan je schoonmoeder, je schoonzus of dat soort of ding. En deze vrouw is nou in het omgekeerde positie. Dat betekent dat deze vrouw, als ze rug draait naar jou naartoe, zoekt de toekomst op. En is zoiets als je krijgt echt informatie hierover. Omdat de energie van de toren bracht uit dingen dat je had niet geweten. Is zoiets als die energie van de toren laat je even iets weten over deze vrouw. En het is zoiets als deze vrouw heeft gelogen over een situatie. Deze vrouw heeft gelogen over een situatie. En nou informatie komt naar jou naartoe hierover. De vrouw heeft gelogen over een bepaalde situatie. En nou uiteindelijk kom je hierover en weet iets hierover een situatie. Dus it is so it says there is a connectie. En het kan mee te maken met privé, maar werkleven voor sommige mensen. Sommige mensen is privéleven, sommige mensen is werkleven. Maar in de werkleven scenario, je hebt een sterke foundation. En je gaat best wel deze dame helpen. De dame kan een steenbok of een maag. En je gaat haar wel helpen, want daar was geen nadelig gevoel of zo. Het is gewoon dat apparently iemand heeft wat gezegd. Het is zoiets als jullie gaat in een zakelijke relatie of dit is in je privéleven, de family sphere. En iemand heeft wat gezegd en de relatie is kind of uit elkaar. De vrouw is weggelopen zonder, weet je wat, zonder wat emotie en dat soort van ding. Alleen emotie, maar niet echt effecten en zo. En hier heb je respect voor de vrouw. En nou, na een tijdje ga je even denken, weet je wat? Ik ga haar helpen, omdat ze was best wel goed. Ze heeft best wel goed dingen gedaan en ze heeft niks tegen mij gedaan. En ik ga de juiste dingen doen. En dat is wat gaat echt gebeuren. Want je komt vanuit een plaats waar je vindt, oh God, de vrouw heeft best wel niks gedaan. Deze vrouw, de energie van de vrouw van de zware ze heeft gelogen, ze heeft dingen aan mij verteld, dat was niet waar. Nou heb ik de waarheid kunnen weten, omdat de waarheid komt uit, want de tower komt en laat de waarheid uitkomen en ik ga de goede dingen. Dus u heeft een connectie. De connectie is dat dit is een karmatische situatie en je gaat het best wel oplossen in een positieve manier en dit is goed. Omdat op het eind van de dag deze persoon gaat even zeggen bedankt en daar komt en de genezing hier, omdat de uitkomst is die energie
van de page van kop. Dat betekent dat deze vrouw heeft een uitgedraai om te zeggen, weet je, ik heb niks tegen jou en zo. En ik wens je veel succes. En weet je, geen hard feeling. En dus maak je echt zo warm om te weten, oh God, ze heeft mij niet gedacht dat ik was such an horrible person. Daar komt best wel geld naar je toe. Langzamer komt geld naar je toe. Je gaat even realiseren iets over iemand. Dit kan voor sommige mensen je schoonzus, kan voor sommige mensen je zus, kan voor sommige mensen een vriendin of iemand die hebt niet eigenlijk de waarheid vertelt en je komt daarachter. En justice komt over deze persoon omdat het is zoiets karmatic justice, maar het kan voor sommige mensen echt justice dat deze persoon heeft iets gedaan en je komt daarachter en je gaat het gewoon horen dat de persoon heeft iets gedaan. Voor sommige mensen, je gaat even zien dat deze persoon, die vrouw, heeft geliegen en bedriegen. En dat is een van de redenen waarom, omdat het was een situatie waar je bent heel dicht met die vrouw dat is van de pentacles, de energie van de pentacles. Zoals het kan een steenbok of een maag. Het kan ook een ander stierpersoon. Maar die vrouw, dat is een eerst zijn over de leeftijd van 40. Je komt achter dat ze was niet eerlijk over iets. Ze heeft iets aan jou verteld. Deze persoon draagt die energy vibration. Dat is de persoon, dat is de lucht energy persoon, draagt de energy vibration van een lower energy vibration van de 3-dimensional field. Dat betekent dat die persoon op de ego laat haar even dingen zeggen, dat was niet waar. En de energy van justice komt op en heb je de weg gelaten zien dat die vrouw was niet eerlijk en oprecht. En hier gaat je bepaalde dingen rechtzetten voor de aarde element vrouw. En je gaat je best wel goed voelen daarover, omdat je realiseert dat het was jaloezie. Waarom dat vrouw heeft dat tegen die vrouw gedaan. Okay? It was just a form van jaloezie. Als we gaan even verder. Je komt in deze week met No Place Like Home. En het is zo, het says, ja, nou ben ik een beetje balanced en nou zie ik gewoon bepaalde dingen. Dat is gespeeld en nou weet ik best in de toekomst hoe ga ik bepaalde dingen even werken, even kunnen bijwerken. Dan hebben wij die energie als je bij eind de week je move forward in de vorige week de energie van de 8 van vuur en dit is een energie van snel dingen binnenkomen, snel dingen binnenkomen. Dames en heren, ik vind het een leuk lezen voor deze week voor jullie en ik wens jullie heel veel succes. Namaste, tot de volgende keer.